De Stichting Kinderopvang Stad Groningen gebruikt voorlopig geen stint meer na het ongeluk dat gisteren gebeurde in Os. Bij het ongeluk in Os, waarbij 4 kinderen om het leven kwamen, was de stint, een elektrische bolderkar, betrokken. Het ongeluk maakte in heel Nederland grote indruk. Vandaag wordt gekeken of de elektrische bolderkar volgende week wel weer wordt gebruikt. Het zou kunnen dat we zeggen, we gaan nog een week ze niet gebruiken. Maar het kan ook zijn dat we zeggen van, nou, we gaan ze toch weer inzetten. Want deze stints zijn er al sinds 2011 en er is eigenlijk nog nooit verder een ongeluk mee gebeurd. En we weten ook niet precies hoe het is gekomen en dat we ze wel in gaan zetten maandag. Er werd al gelet op de veiligheid van de stints. Er zijn onderhoudscontracten die zijn afgesloten met de leverancier. Dus ze worden de hele tijd worden ze gecheckt volgens een schema. Daarnaast zijn de stints allemaal heel jong, dus minder dan 2 jaar oud. En ze worden uiteraard gewoon opgeladen. En de medewerkers hebben een training gehad bij aflevering van de stint. Er is nu nog een onderzoek bezig naar hoe het ongeluk heeft kunnen gebeuren. Als blijkt dat dit door een technisch mankement was, kiest de SKSG voor een alternatief. Wij hebben ook fietsen, bussen, auto's. We kunnen lopend. Er zijn nog allerlei andere mogelijkheden.